Hallo en welkom bij een video van Mama ABC. Ik heb een pakketje gekregen van Boobs & Burbs. Waar dan er enkele borstvoedingstruitjes in zitten. Ik ga dat nu openmaken. Nee, enkel voor mama. Oh. Nee. Ede? Ook mijn oogjes en... Even kijken. Een truitje van Noppies. Zal ik even passen. Zo, de eerste. Ja, dat is wel fijn, hè? Ja, deze zal blijven. Dus dat zit zo. Ja, super leuk. Altijd leuk, een extra borstvoedingstrui. En dan heb ik nog twee dezelfde borstvoedingsshirts besteld, maar in een andere kleur. Het ene grijs en het andere, nee. Het ene was, wacht hoor, petrol en het andere was bleu. Ik zal eentje ervan passen. Als het ene goed is, zal het andere ook wel goed zijn. Ik ben benieuwd. Ik hoop dat ze mooi zijn. Zo, dat is het petrolkleurig truitje. Dus zo, borstvoedings, goedgekeurd. Ja, dat is ook wel leuk. Dat mag ook blijven. En dus de andere ook in het blauw. Dan heb ik weer 3 extra borstvoedingsshirtjes, wat super handig is. Bedankt om te kijken en tot de volgende. Dag!